Afgelopen zondag vond in wijkgebouw De Hoender voor de 100ste keer Zin in Zingen plaats. Dit evenement wordt al sinds 1995 georganiseerd. In het zuiden daar hadden ze al jarenlang teken zingen. Dus samen gezellig in de café aan de tap. En dan als ze wat gedronken gaan, samen gezellige liedjes zingen. En dat is ook hier in Venrooy is dat oren gekomen. Wim Smits heeft het idee opgepakt om daar eens gaan te kijken en gaan te luisteren. En dan is hij met de Venrooy gekomen met dat idee. Het heeft uitgewerkt en heeft de avonden Zin in Zingen op poten gezet. Hè. Dat was al in 1995 is je daarmee begonnen. We zijn begonnen in de Engel. En dat hebben we tot de Engel in 2001 gesloten weer. Die zaal is het dan geweest. Toen zijn we een paar jaar naar de Witte Hoeve geweest en daarna toen zijn we hier naar de Hoender gegaan. De meezingavond wordt 4 keer per jaar georganiseerd. De gezongen liederen zijn allemaal bij elkaar verzameld. Dat is een bundel met meer dan 300 liedjes dan erin. Die kunnen ze ook, als de mensen bij gelegenheid hier in de kanaal komen, die kunnen ze ook in een bundel lenen. Het is gewoon om de in de sfeer te proeven. Maar de meesten hebben een bundel gekocht. Van €10 hebben ze meer dan 300 liedjes in Duits, Engels, Nederlands, in dialect. Dus die kunnen ze nog niet zelf verkopiëren zelfs voor dat geld. Zin in Zingen is voor de bezoekers een avondje uit en kan rekenen op enthousiaste reacties. Hele fijne avond om te doen. Heel leuk. Omdat het heel gruwelijk gezellig is. Ontzettend veel gezelligheid is. En allemaal oude liedjes zingen. Het is een avond ontspanning. Heerlijk, lekker vrolijk worden van de muziek. En gewoon niet zeggen van wordt teruggeroepen, het gaat fout. Het gaat altijd goed en het zijn leuke liederen. En gewoon gezellige liederen van vroeger natuurlijk. En het houdt je gewoon jong als je die liedjes weer op kunt halen. En je wordt er heel vrolijk van. En de contacten met de mensen hier. Dat vind ik ook leuk. Ja. Ook de oude liedjes. Want als we gaan dansen hebben we ook de oude liedjes nog. Dus dat is hier ook. Nee, we zingen heel graag. Dus dat is ook belangrijk. Want we zingen ook in koren. Maar hier is het gewoon ongedwongener. En het zijn gewoon leuke liedjes in het dialect en in het Hollands. En de buitenlandse liederen hebben we iets meer moeite mee vanwege de taal. Maar we vinden deze liedjes ook heel leuk. En hoeveel jaar komen jullie al? Nou, dat is een goede vraag. Vele jaren. Ja. Vele jaren. Zolang als het opgericht is. Ja. Hebben jullie dan ook al in de Engel meegedaan of alleen hier bij de Hoender? De Engel ook, ja. Ja, de Engel ook. Ja, wie was toen met de accordeon? Wim Smits. Wim Smits, dat toen, ja. Ja. De editie stond ook in het teken van Wim Smits. Hij overleed kort voor deze jubileumavond op 85-jarige leeftijd. Wim, dat was de oprichter, zoals ik al gezegd heb, van deze zangavonden. De had er 32 had je gepresenteerd. 8 jaar had je dat gedaan. En toen had je de stukje aan ons overgegeven. En we zijn er nog steeds. Met die erfenis van Wim, dat zijn we hier blij met. En we proberen dat nog jarenlang voor te zetten. Ja, we hebben in de zangbundel, er staan ook 3 liedjes in die Wim heeft geschreven. En daar willen we op de avond ook die liedjes van Wim willen we ook hier samen zingen. En ook een liedje Rooi, mijn dorp in de Piel, als ode aan Wim willen we ook zingen samen.
Dankjewel.